De schrik zit er nog bot in bij het winkelend publiek en bewoners van de appartementen boven het winkelcentrum Noorderpoort. Om 1 uur ging het mis. De Zuidgevel kwam naar onderen. Ik ben aan het bellen en in één keer jij een dikke klap, kreeg of weer een explosie. En ja, de schriks, denk er is een vrachtauto ergens in opbotst of wat en ik. En toen ben we naar buiten gegaan, hebben we een balkonsjong en zoals die grote stofwolk. Op dat stuit wie de 70-jarige Sierbebos boeten de tegels onder het skiermeidje. De bakstien kwamen op 3 meter van hem deel. Nou, toen we begon te krijgen en plots bom weer en daar leidt het hele spultje naar beneden. En dus... Vlak bij jou? Ja, vlak bij me. Dus ik hoef ook niks meer doen. Weer alle weer rotzooi, dus ik ben maar op gewoon. De bewoners van het winkelcentrum kleien al haast 3 hier over de squatten in de gevel. Ze zeggen dat de klacht neer serieus nam binnen. De gemeente Smellingeland zal daar een onderzoek naar instellen. Dit is even schrikken en je gelooft het eigenlijk niet als je dit zo ziet. Wat is de oorzaak? Nou, ik heb begrepen dat er al een tijdje een scheur zat. En we hebben net geïnformeerd dat die ook gerepareerd zou worden komende week. Maar je ziet wat er nu gebeurd is. En ja, dit is niet fraai. Het oog van de naald. Het is ook een hangplicht voor de jeugd. Dus het is niet fraai. Domjong werd vanwege de veiligheid met stekken oorzet. Gewoon bewoners hebben er heel een beetje nedergegaan om bij te komen van de schrik. Ze vinden het een wonder dat er geen slachtoffers vallen binnen. Jou bent goed van elkaar. Ja, gelukkig wel. Maar ik kreeg maar met mijn vrouw praten en die trillde dan over. Die zei, ach, dat is iemand burg. Dat is dan klaar dat ze weer goed bent.